Het ministerie is tegen de komst van een ammoniakopslag in Vlissingen-Oost, omdat het de plannen voor 2 nieuwe kerncentrales zou dwarsbomen. Het terrein ligt rond de 3 kilometer af van de plek waar nu de kerncentrale ligt. En dus ook van de plek waar straks de nieuwe kerncentrales moeten komen. Het ministerie van Economische Zaken ziet die 2 plannen vooralsnog niet samengaan. En verder in deze uitzending. Telefooncel is terug van weg geweest. En de spanning stijgt in aanloop naar Zeeuwse klassieker. Goedenavond. Het ministerie van Economische Zaken heeft aangegeven dat de plannen voor een ammoniakopslag in Vlissingen-Oost niet samengaan met de plannen voor de bouw van nieuwe kerncentrales. Ammoniak is nodig voor de energietransitie, maar is giftig en brandgevaarlijk. Het ministerie wijst het idee voor beide projecten zo dicht bij elkaar mede daarom af. 2 bedrijven hebben plannen voor de opslag van ammoniak in het Sloegebied. Vesta Terminals en Evolution Terminals willen dit doen op het oude terrein van Termfos, vlak bij de kerncentrales. Het terrein ligt rond de 3 kilometer af van de plek waar nu de kerncentrale ligt. En dus ook van de plek waar straks de nieuwe kerncentrales moeten komen. Het ministerie van Economische Zaken ziet die 2 plannen vooralsnog niet samengaan. Het ministerie diende een zogenoemde zienswijze in op de plannen en schrijft dat de ruimtelijke inpassing van een terminal in conflict staat met de realisatie van de geplande kerncentrales. Met andere woorden, een ammoniakterminal en 2 kerncentrales gaan niet samen. Wethouder Kees Weststraten van de gemeente Borselen sprak al eerder zijn twijfels uit of de plannen wel allemaal zouden passen of op elkaar zouden aansluiten. Volgens het ministerie niet dus, maar een inhoudelijke reactie geeft het daar vandaag niet op. En dat is jammer, want het is nu onduidelijk of een van de grootschalige projecten hier voor het Sloegebied wel door kan gaan. Maar dat de komst van 2 nieuwe kerncentrales het af moet gaan leggen tegen de komst van ammoniakopslag, dat valt te betwijfelen. Het was de laatste dag dat er een huisarts aanwezig was in de huisartsenpraktijk van Hans Weert. Want het is niet gelukt om een nieuwe dokter te vinden. Daarmee komt er een eind aan decennia huisartsenzorg in Hans Weert. Bewoners balen, vooral omdat ze nu naar bijvoorbeeld Schravenpolder moeten rijden. Ik heb er nog een beetje vervoer, maar ja, als het 's winters regent en koud en sneeuwt, dan wordt hem dat ook niet, hè. En hoe kom ik in Schravenpolder, hè? De bus rijdt er ook niet, hè. En een taxi, dat kan ik niet betalen. Volgens de huisartsenpost kan het niet anders, omdat er niet voldoende personeel is. We worden geconfronteerd met een probleem wat betreft huisartsbezetting op onze locaties. Maar los daarvan hebben we ook een probleem met het ondersteunend personeel wat we onvoldoende kunnen krijgen. Het vervoersprobleem is door de praktijk aan de kaak gesteld bij de gemeente Reimerswaal. Maar helaas kon de gemeente ons daar ook niet in helpen of had de gemeente ook geen oplossing daarvoor om dat probleem op te lossen. En zo is deze vrijdag niet zo'n goede vrijdag in Hans Weert qua huisartsen. Maar in Hans Weert is het wel goede vrijdag wat betreft deze 150 jaar oude grenslinde. De boom moest plaatsmaken in verband met de dijkversterking bij het dorp. De plannen om de boom te ruimen kwam het waterschap op flinke kritiek te staan. Maar nu lijkt het waterschap van gedachten veranderd en wil het de boom behouden. Officieel is het nog niet. Komende week neemt het bestuur van het waterschap de definitieve beslissing. De ouderwetse telefooncel is terug in het straatbeeld van Zeeland. De cel is niet bedoeld om te bellen, maar voor 65-plussers. Ze kunnen in de cel een boodschap inspreken voor zichzelf over 15 of 20 jaar. Hoe je gezond en gelukkig oud kunt worden en blijven, zodat ouderen minder vaak zorg nodig hebben. Het is onderdeel van de campagne Praat samen over morgen, die vandaag in Middelburg is gestart. Kom binnen en deel je advies, staat op de deur van de telefooncel. Een medewerker van de campagne Praat samen over morgen laat zien wat het idee is. Je belt een nummer en spreekt een boodschap voor je latere zelf in. Ja, mijn moeder die zei altijd, begin nu alvast met sparen. En dat advies heb ik dus ook alvast opgenomen. Het gaat erom 60-plussers ertoe te bewegen na te denken hoe zij over 10 of 20 jaar willen leven. Wat dan nodig is om nog gezond en gelukkig te zijn. En dat helpt het beste als je de ouderen dat zelf laat zeggen, zegt de expert.
We houden er niet van als iemand zegt, dit moet je doen. En dat is toch vaak wat er gebeurt. Hè? Dat een dokter bijvoorbeeld of een andere zorgprofessional vertelt van je moet meer bewegen, je moet gezonder eten. Maar ook misschien wel aanpassingen in je huis doen voor later, wat niet per se leuk is om over na te denken. En doordat we zelf gaan nadenken wat voor onze situatie van toepassing is en wat voor ons een wens is de kans groter dat we ook echt daadwerkelijk die stap gaan zetten voor wat we uitspreken. De vraag is natuurlijk of ouderen al veel bezig zijn met ouder worden. Hoe dat het beste en het fijnste kan. Niet echt, niet echt. We doen ons best, hè, toch? Wat doet u? Ik doe aan yoga, ik wandel heel veel en voor de rest, ik eet geen vlees. Bezig blijven met je hersens. Dus u vindt het wel een mooi initiatief? Jazeker, ja. Wat denkt u, als u nou een boodschap aan uw ouderen zelf zou moeten geven, wat zou u dan tegen uzelf willen zeggen? Dan moet ik er nog heel veel slapen, hoor. De ingesproken berichten worden ook later in de campagne gebruikt. Die adviezen die gaan wij gebruiken op de social media campagne. Daarin gaan we laten zien wat anderen hebben ingesproken. Door middel van geschreven tekst eigenlijk op een soort van tekstballonnetjes. Maar ook om mensen dus te inspireren daaronder weer een eigen advies te gaan schrijven. De telefooncel gaat ook nog naar Tolen, Sluis, Hulst, Zierikzee en Terneuzen. En ik praat er hier in de studio nog even over verder met zorgverslaggever Marieke Kerklaan. Ja, waarom is dit zo belangrijk? Ja, ouderen vitaal en gezond houden is een van de belangrijkste pijlers van de Zeeuwse Zorgcoalitie. Dat is een samenwerkingsverband in de zorg hier in de provincie. En die hebben samen 83 miljoen gekregen om die zorg toekomstbestendig te houden. En het heeft voor een groot gedeelte te maken met dubbele vergrijzing. We worden ouder, maar we worden ook steeds met veel meer mensen oud. Nou, en als al die mensen een beroep gaan doen op de zorg, dat gaat gewoon niet. Dus hoe vitaal en gezond je als ouder bent en blijft, ja, hoe minder er een beroep wordt gedaan op die zorg. Ja, tot slot misschien wel de belangrijkste vraag. Gaat het werken? Ja, dat is een lastige. Hè? Ik denk dat iedereen er wel van overtuigd is dat het inderdaad belangrijk is om zelf zo gezond mogelijk oud te worden. Maar ja, werkt dat door een bericht naar jezelf, hè, je latere zelf in te spreken in een telefooncel? Nou, de gedragsexpert in het filmpje zegt van wel, maar ik beloof in ieder geval dat ik over een paar weken terugkom en dan meld hoeveel boodschappen die Zeeuwen hebben ingesproken in die telefooncellen. Daar ga ik je aan houden, Marieke. Dank je wel. En voor de tweede keer dit seizoen staan de twee hoogst spelende Zeeuwse voetbalploegen tegenover elkaar. Kloetingen en Hoek gaan vanavond uitmaken wie zich de beste ploeg van Zeeland mag noemen. En we gaan naar het Westerloopark in Kloetingen. Daar staat voor ons sportverslaggever Jorbe Westrade. Ja, daar gaat het vanavond allemaal gebeuren. Het is nu nog rustig, maar dat gaat straks hopelijk wel veranderen, toch? Ja, zeker. De eerste mensen die druppelen hier nu binnen op het Westerloopark. Maar de poorten zijn ook nog maar net open. Maar ze verwachten hier zo'n 3000 mensen die gaan kijken naar die Zeeuwse klassieker Hoek tegen Kloetingen. Ja, wie is de favoriet van die twee? Nou, als we kijken naar het seizoen dat ze tot nu toe hebben. Kloetingen is natuurlijk promovendus in de derde divisie. Staat keurig in de middenmoot. Dus die draaien gewoon een goed seizoen. Maar Hoek staat nog onder Kloetingen. 1 plekje weliswaar. En die draaien eigenlijk gewoon een wat minder seizoen. Dus als je dan de beide ploegen langs de meetlat legt, dan zou je zeggen dat Kloetingen vanavond licht favoriet is. We gaan het zien. Jorbe, dankjewel. Veel succes. En de wedstrijd is overigens ook live bij ons te volgen. En in aanloop naar de wedstrijd wilden wij alvast de balans opmaken. Wie is er nou de beste? Daarom gingen we met de aanvallers Silvio Hagen en Ruben de Jager alvast op pad om de boel op scherp te zetten. En wat ga je dan doen? Precies, midget golfen. Komt-ie zo. Klasse bal zeg. Ja, joh, dit is toch ook maar een beetje geluk hebben dit. Of 3. Silvio Hagen met de 1-0. Dit ziet er al wel makkelijker uit. Wat? Wat is dit nou? Hij ligt op de andere baan, jongen. Wat zijn de krachten van Silvio, Ruben? Het is een jongen die ontzettende werklust heeft. Hij heeft power. Hagen gaat, gezien door de Smet, prachtige paas. En dan maakt hij het uitstekend af, Silvio Hagen. En kijk eens hoe blij hij ermee is. Als ik hem vergelijk bij zijn tijd in Goes, is hij als voetballer ook echt veel beter geworden. En andersom, Silvio? Ja, Ruben is al echt een ervaren leider eigenlijk. Hè? En ja, die goaltjes die hij voor het seizoen zo makkelijk maakte en zo, is toch een ware spits eigenlijk. De Jager gezocht en die loopt perfect tegen die bal aan. Ja, toch ook wel zijn snelheid nog een beetje, ook al als hij oud gaat worden. Hè?
Nee, niet. Oh, als het iets harder was? 2500 of 3000 mensen verwachten ze, heb ik gehoord. Dus ja, dat is toch voor Zeeuwse begrippen wel echt groot. Ik hoop dat het een doelpuntrijke wedstrijd wordt. Ja, ik denk dat de toeschouwers wel, dat ze dat wel leuk vinden. Ja. Ja. 4. Hey Stefie. Je weet nog niet? Nee, de eerste klap is een daalder waard, Silvio. Jij hebt gewonnen, hè? Ja. Wat zegt dat voor vrijdag? Ja, dit is een goed gevoel. Ja, nee, ja, dat je deze mag winnen, man. Dat wij vrijdag de 3 punten pakken. Ja. Dat is helemaal goed. Hey. Ja, en wie van de twee gelijk heeft, dat gaan we vanavond zien. De wedstrijd is live te volgen bij ons op de radio. Vanaf 7 uur is het duel integraal te horen met verslaggevers Tom Druppers en Jorbe Westraten. Zon en wolken wisselden elkaar af. Het bleef wel droog bij maximaal 10 graden. Mede veroorzaakt door een nog best krachtige zuidwestenwind. Morgen is het ook bewolkt. Wel grotere kans op regen dan vandaag, bij maximaal 14 graden. Eerste paasdag lijkt de beste dag van het weekend te worden, bij maximaal 15 graden. Regelmatige zon en misschien tegen de avond een buitje. En dan tot slot nog even dit. Want bij natuurmonumenten nemen ze het paaseieren zoeken wel heel erg serieus. Zo serieus dat ze in aanloop naar Pasen druk aan het oefenen zijn. Zo waren ze nu op zoek naar de eerste eieren van de bontbekplevier. En bingo. Dit zijn de trotse vinders, Paul Begijn en Wilco Jacobussen. Zij hebben bij Kattendijk op het Schelpenstrandje het eerste nestje van het jaar gevonden. Het is nog nooit zo vroeg in het jaar voorgekomen dat een bontbekplevier eieren heeft gelegd. Maar goed, het is dan ook vroeg Pasen dit jaar. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Via onze site en de app houden we je uiteraard op de hoogte van het laatste Zeeuwse nieuws. En dus ook over het verloop van de wedstrijd tussen Kloetingen en Hoek. Voor nu een fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.